Goejoen, welkom vanuit Langwaar. Welkom bij het Koetsjesjournaal. Ja, van de middag koe er dus voor het eerst echt zield worden. Hudde wien. En dus geen enkel excuus meer voor alle skippers van er is geen wien of het wetter is te smel. Nee, van de middag moesten alle skippers mij de billen bleed. En hoe de wedstrijd van de middag hier op de Langwaarderwielen zullen we napraten. Hier achter mij op de Gaasterland. En dat doen we met uw gasten aan tafel. En dat is de skipper van het Snitserskoetje. Dat is Douwe Visser. We hebben vanzelfs Gjalt de Jong, de nijwalspeaker van de SKS. We hebben muziek, wat te denken van Tim Knol. En dan ben we ontzettend grutskop. En we hebben vanzelfs, ja, er is hoe bellen, maar hij zit er weer. Hij is er weer. Klaas Jongsma. Volgens mij de eerste tribune die ik Tjenkaan ben bij het SKS-ziel. Klopt. Het is ook een experiment, maar het is in ieder geval het eerste jaar en we zien wel hoe dat het gaat lukken. We hem vol krijgen. Ja, hij is nou nog aardig leeg. Jawel, maar de mensen die hebben kaarten en die weten dat ze daar een plaatsje hebben natuurlijk. Dus ze kunnen wat laten komen. Welke mensen zitten hier nou al hier op dan? Hier mogen alleen de donateurs op. Dus van het Langwaarderskoetje. Ja, want heel veel mensen die zitten nou al hier aan de zijkant, hè? En dat is zeg maar het klootjesvolk. Die mogen hier net zitten. Nou, dat wil ik niet zeggen. Of het ordinaire gepeupel. Nee, zo gaan we die mensen niet noemen. We hopen dat ze ook donateur worden. Ik heb kaarten bij me. Heren, welkom hier al hier aan boord van de Gaasterland. Ja, we binnen los, Douwe. Maar heren, ja, natuurlijk wie prachtig zielwaar, die mooi zielwaar. Eindelijk eens een keer echte wien. Hier wien we wel aan tafel, net Jalt. Ik vond een babbeslaag. Ja, toch? Ja. Heeft echt het gevoel van, nou, eindelijk. Wie is dat gevoel, hè? Nou, ik vond het op Grauw ook een hartstikke mooie strijd. Ik bedoel, met de ST wien en alles. En eigenlijk ik een beetje een vergelijkbaar soort wetter. En dan, ja goed, de 10 moet ze dan even dat het krijgt even wat sneller. Maar voor de rest, ik vind het wel een beetje vergelijkbaar soort wetter als hier op Langwaar. Ja. Douwe, eigenlijk maakt het hier met z'n vol uit, hè? Je maakt eigenlijk toch altijd boppie. Onnota. Ja, maar dat is niet altijd zo hetzelfde als het van dier te vallen zijn. Maar nou, het maakt het meer wel wat uit. Ik lauwer wat erom maar verder. Ja. Dus hij heeft wel het gevoel van, nou ja, hè. Ja, dat weet ik niet. Dat is relatief. Zaten wij van dieren, wij hebben knap lot en de volgorde van de wedstrijd die net terugkomen, we gaan ik goed. Dus ja, dan neem je dat net zo mooi. Maar als je krijgt wat omvalt alle keer, dan weet het wel zwier. Ja. Dan ben ik blij dat je brommer werd komen en krijg je het gevoel dat je je ding weer een beetje dwang kennen. Ja, maar ik omdat er nou eindelijk winst die juist weer eigenlijk helemaal niks. En dan waard ik weer hoe twitteren, want ja, wil je mij praten, je weet dus staan gewoon. #SimmerOlve, voordat je vragen hebt voor de heren aan tafel. En zo kwam er een tweet binnen. Klaas Jongsma, hij houdt hier lak de wol in, want er komt wienjoet. Ja, ik vertel dat er wat snot in, dat is het goedkoopste. En dat zit het langste. En dat is echt biologisch. Denk je het om? Nou, we hebben lang genoeg gepraat. Ik zou zeggen, Ilke, het wedstrijdverslag. Zitten we aan. En dan beginnen we met een scootje wat in beeld komt. En dan moet ik even herstellen wat ik juist net dingen had. Want ze hebben juist het redden worden, Ulbe Brandsma van Langwaar. En daar hadden ze de eer nog wel voor. Ze zielen vaart de wedstrijd even. En dat doet eigenlijk iedereen. Douwe Visser, de klassementsleider. Ont mij Ipi van der Meulen, de laatste man in het klassement. Die ben al je dwaande. Want dit zal het worden. Dit zal een echte wedstrijd worden. Nou ken je het de meesten werd gewoon zielen. En dat is voor het eerst. Nou, dan kom je op de start. Werd Siete Meter eerst verdwaald. Die kennen die is de tonnenhelje. En dan, dan leidt de route erin dat je de tonnen naar het dorp hebt. Dan naar de lange sleert. En dan ga je verder naar de Noorderheugenbregen. En dan kom je weer om naar het dorp. Mooi draaihoekje. Leier in. Meer wie er ik net van te meisje. En dan is dit de start.
start. Nou, Jouwer draait al voort, want die zegt zelf dat er te betiet weer. En dan gaan de oren los in een street. Ja, die altijd toch een beetje krap is in zijn cruiserekje. Want al je gaat naar de wal daar. En bij die wal daar is er weer oren. En die willen eigenlijk net aan de kant. Die kennen net eens aan de kant. Zeg maar wat Bolzert hier ook komt. Die maar der al draaien. En dan is ze 5, 6 breed. Komen ze van de kant uit. En dan leidt Bolzert er helemaal onder. En dan weet je dat het dag is met Bolzert. Nou, en Jouwer weer dus ik al dag. Maar deze man weer net dag. Dat weer de Douwe Visser van Grauw. Die helft voort het eerste plakje alweer bij de tonnen. Voetdeun achter hem. Dessie het Pieter Brouwer. En daar kwam de Waltseinders achteraan. En dan komt de rest van het veld. Nou, die man hier de mooiste start gaan intussen. De Jereveen om de tonnen. En daar komt Waltseinder nog achteraan. En dan verder in het veld de oren. De Jouwer weer weer wat aan het opklimmen. Moest weer waarom. Maar ja, die moest om een heel soort meesken heen. En dan kom je mijlen van de tonnen af. En Jouwer zou er echt net weer bij komen. Ja, in het laatst nog een heel beetje. Maar dat weet al. Het publiek zegt dus een mooie wedstrijd. En ja, dit is diezelfde tribune. Waar al die meesken nog even zitten. Nou, hoe snappen die dan wat van de wedstrijd? Want die zitten toch wel een aardig eindje. Nou, dat geldt even. Die vertelt de meesken vanuit een boordje precies hoe de situatie is. Nou, en dat er aanzet naar die situatie short on short. Dat Grauw nog heel iets voorop leidt. En dat de orenman toch wel op een beetje afstand is. Alleen ja, Jereveen bloedt wel in de buurt. Ja. En de rest bloedt ik wel in de buurt. Wat zijn zit daarachter de hele mannen. Ja, dat bloedt aardig bij elkaar. Het soert de hulle midje trouwens wel aardig dicht bij elkaar bloeien. Ja, die skippen toch net van elkaar onder. En het weer een hele lange eind. Heelwien en Vaderwien. Ja, en dan ga je net zo volle moeite om in de street te bloeien. En het kruisrakje wie wil wat verdedigen. De machtige zich trouwens op dit lang wat er wil. Dat al die scootjes daar zo prachtig aan het varen binnen. Maar wat van de favorieten achterin onder oren. Snits die op een 8e nog aan de plak zit. Nou, Grauw eerst om de tonnen. Dan komt Jereveen. En dan zie je dat Philips en Waltsein die haar elkaar om heug bracht. En dat komt aan een situatie bij de tonnen dat Jenne Waard daar al bij leidt. Dan komen ze aardig in de kniepen. En dan binnen de eerste protestvlag aan de rik. En daar zal de Zuidwesthoek letter het slachtoffer van worden. Deze protestvlag die zie je bij Ljouwert in het wand. Nou, Jesjo en de Snits. En ja, Snits wonderbaarlijk. Ineens een voornscoot in het tweede cruiserek. Wie al dicht bij Jereveen. En daar moest er al eigenlijk een beetje van ouw horen. Nou, dan komen die beide oren erik aan. En wat zilder demmen doen. Ja, dat draait er dan toch maar op. Ja, Douwe neemt geen enkel risico. En dat budget dat er voorlopig nog een vierde plakje had. Een vierde plakje had. Achter Grauw, achter Jereveen en achter de hele mannen. Zo komen ze weer op de tonnen. En het is werkelijk een schitterend gevecht van al die scootjes. Maar die scowen in dat voor de Wiese eind. Scowen die hult niet mooi bij elkaar. Jereveen, hele mannen, Snits. Op de tonnen daar bij de Hegebreg. Hier komen ze van voren. Dus weer Jereveen. Dus Grauw is al nog steeds al voort. Dan komt de hele mannen. En dan komt Snits. En die zoen een geweldig duel uitvechten. Maar ik daar achterin wie dat nog lang net klaar. Want er gebeurde van alles vanzelf. Er zie je een hoop wisseling ik achterin. Snits show hem hier om de tonnen in. En dan wordt alles scoort en weer aanlutsen worden. En dan maak je dat eindje onder de wien. Het is net meer als 2 slagjes. Maar dat is het dan. Meer ziet er ik net in verzeld. Maar er kon nog van alles gebeuren. Yes, zoals bij de tonnen. Als Langwaard bezieken Tom Lemmer nog een keer voor te krijgen. Mastrosielen, zei het Mastrosielen. Nou ja, en dan is Lemmer ik dag en definitief in de achterhoede. Maar Langwaard zou daar ik net lang vertwijfelen om daar ik weer in te lonen te komen. Het duel voorin. Waar aardig. Jereveen kwam ze nou en dan dichterbij. Snits kwam er dichterbij. Is de hele mannen er nog. Ja, die zitten nog onder Jereveen. En die kennen nog van Snits om die tonnen. Maar het zal zijn laatste keer wezen. En Jereveen op het tweede plakje. En dan de hele mannen. En dan komt Snits. Dan komt Jenne Waard erachter. En dan komt de Zuidwesthoeken en Waltsein. Waltsein weer naar wat naar voren kwam naar die situatie. We bij zien Labaret rijken wien. Maar Zuidwesthoeken houden voorlopig mooi stand daar in de voorhoede. Maar dat weer een strijd van ja, je zit met je opsteker dicht bij het helmhout. Grauw nog altijd voorop. En dan hult dit Jereveen erachter. En dan show je hem dat Snits intussen de hele mannen voorbij is. En dan show je hem dat de hele mannen en Jenne Waard al dicht bij elkaar komen. Dan is Jenne Waard bij de voorkant. Het weer gewoon het in een klap gekregen. Dan kwamen de oren Samar dichterbij. En dan weer het weer een spannende situatie. Want het is altijd krap om Santone heen en verzeld. En je moet wel rekening mijn oor houden. Maar meer protestvlaggen als die in de Belljouwert en wat zijn, die kwamen ik net in. Ja, we naar die man van Jenne Waard en de hele mannen. Daar komt wat zijn nog een keer. Want die is intussen de Zuidwesthoek weer voorbij. Die moest dan toch beliers jaan op een gegeven moment. Nou, daarachter zie je dan Ljouwert. En dan komt
de rest van het veld. Het weer altijd, het bleef heel spannend om naar de Sjen. Jouwer intussen weer wat naar voren schoot. Maar het gong tussen Grauw en Heerenveen. Op een gegeven moment moest de Douwe Visser van Snits ouwjekje. En dan is het Douwe Visser van Grauw die het regelen met Heerenveen. Dit is het laatste rekje. Komt het goed, komt het net goed? Ja, Douwe short even heel tevreden naar Pieter Brouwer. En Pieter Brouwer die drinkt Frederik net on. Koerderik net. Want ja, in zijn rakje kan je altijd heel goed verdedigen. En dus gaat er op de finish al mij misschien achterhollen dat het zijn tweede eerste prijs worden kan. En dat is zelfs heel aardig als je in deze nog in de kampioenstrijd nog in de eerste weken zitten. Douwe Visser, hij steekt ik de hand even op dat Jedder die naar Heerenveen en die er Jedder naar Snits. Want hij is altijd blij met een zinstander die achter hem is. Nou, Douwe weer dus de eerste. Heerenveen wordt de tweede. En de derde, dat wordt Snits, die komt er nog achteraan. Het zegentje wat ze doen is iets lauwer vanzelf. Want ja, 3 keer tweede west en dan nog een keer derde worden. Ja, dan ben je eigenlijk een beetje teleurgesteld vanzelf. Maar oors ken ik net. Nou, dan neem ik hem nog even mee waarom naar een situatie die het Jedder weer in de wedstrijd oorloer Jedder. Bolzert moest achter in je los, moest achter de jouwer los en de lemmer woon net. Hij hier protesteren kan op het leven, want die man hier wel wat oorsdwaan kent. Het ging al je krekgoed, maar het wie op haren en snaren. Bolzert weer daarom achterin, lemmer weer daarom achterin. Maar hoe het precies eindig is, dat jij hem van Arjen. Precies, want de uitslag van Langwaar nou op kaart. Op de eerste plak dus Grauw, Douwe Visser 0,9, 2 Heerenveen, 3 Snits, Douwe Visser, 4 Jennewoord, Gerrit Pietersma, 4 de Hellemanne, 6 wordt zijn, Zoon, Drachten, 8 Bolzert, 9 de Jouwer, 10 de Lemmer, Olve, Langwaar, 12 Ljouwert van Jappie Meter, 13 Huzum, 11 meter en onderaan de Zuidwesthoeken, maar ze het protest verleen, Auke de Groot, 14 punten. Dan het klassement, na 4 wedstrijden. Maar ik er wel bij vertellen, je mag ze nog de minste wedstrijd van oorloken. Want als je dat net doet, zal het er zo uit. Op kaart Snits, Douwe Visser, 9 punten. 2 Grauw, met Douwe Visser. Eigenlijk mag je die dus de minste wedstrijd nog van oorloken. Dan zit Grauw Bob Oom met 4,8. En Snits, Douwe Visser met 6 punten. Op de tweede plak, het is wat ingewikkeld, maar het mooi echt. Als je dat net doet, dus treden de hele mannen, Berend Mink, 24. 4 Jennewoord, 5 de Jouwer, 6 Drachten, Zoon Bolzert, 8 het Heerenveen. 9 de Zuidwesthoeken, 10 Langwaar, op de plak Ljouwert, 12 de Lemmer, 13 wordt zijn Ipie van der Meulen en 14 onderaan Huzum 11 meter. De tweede oefening dus van Grauw liet we jaren naar de reactie van Douwe Visser. Douwe Visser op een nij een oerwinning en deze weer eigenlijk nog zwaarder als die in Grauw. Nou, die van Grauw die werd op het laatst heel zwier, maar deze weer de hele tijd zwier. Ja, want we konden geen moment verslappen. Een paar keer heel lang voor en dan die man de vlagen. Zo mooi. Dan zitten ze er samen bij, wist toch? Dus ja, voor het publiek weer het geweldig natuurlijk. En voor u weer het leuk, want de slagen krijgt, maar het hier net zo vol wordt. Nee, maar ik zie in het voorseizoen dat hij rent hudder ten opzichte van Oor als stewarddienst. Ja, nou ja, dat weer de discussie die wij hier herinneren we nou net. En eigenlijk hier we het idee dat we best wel goed ronden. Want wij, als Heerenveen die kwam 1 keer vlak achter ons om het tonnen. Nou, en toen gingen we weer direct een gat maken. Maar dat die man kreeg in de orenvlaag bij de tonnen kwam en ze snijden direct 20 graden heger. Ja, dan ben wij bij de wal en dan moesten we weer een paar keer verschrikkelijk diep vallen. Ja, dat zit gewoon in het verkeerde ritme. En de afstand is te liets om die tussenklap te maken. En dat hebben we al een keer eerder hand met Veen. Dat als ze buis binnen, dan lukt het wel. Maar zitten ze op 200 of 300 meter achter. Nou, misschien kunnen wij die klap met het uitziekje natuurlijk. Dat zal het wel wezen. Maar ik heb net het idee dat we verkeerd ronden. Ja, Douwe Visser pakt dus zijn tweede oefening. Heren, waar pakt hij nou de winst? Klaas? Nou, het allereerst een hele goede start. En punt 2, hij verliest hem net in zeg maar, gevecht, maar doet dan net meer in die start zitten. En dat is stabiel, altijd heel geconcentreerd, eigenlijk niks fout van. Nooit wat fout van. Altijd opletten. We hebben het altijd eigenlijk hoe die start. Hè? En een paar dagen geleden ziet Pieter Brouwer hier van Heerenveen, die zei ja, een goede start is haast een garage van een goede klassering. Hoe gaat dat dan? Is dat een heel zenuwig spultje voor in de wedstrijd? Nou, het is wel het spannendste gedeelte van de hele wedstrijd, zeker weten. Ja. En die uitvoering moet ik uitermate goed. En die wordt bij iedereen nog steeds beter. Omdat iedereen weet dat het, zoals Pieter zei, een groot gedeelte van de wedstrijd is. Dus voert iedereen hem steeds beter uit. We wat meer op traint, wat meer op nagedacht. Maar bij hem ging het Joert verkeerd? Wij bij Joert de meeste niet, ja. Waar ging het mis? Ja, dingen verkeerd inschatten gewoon.
Je moet in 10 minuten schat moet je al weten wie waar zit en hoe de mensen zich gedragen. In de zin van welke richting varen ze op en hoe je elkaar op 4 minuten machine komt. Dat moet je dan al incalculeren. Doe je dat op verkeerde manier, ja, dan ga je de bult op. Maar kun je het heel specifiek onjaan wat verkeerd die? Van daar hier op rekenen en dat wie net zo? Nou, ik kan er helemaal niet op rekenen en dat wie fout. Ik bedoel, we zullen te veel doelloos in de ronde, daar komt het eigenlijk op deel. En niet rekening houden met skippen die uit een bepaalde hoek bij komen en jou dan opsluiten eigenlijk in 4 of 6 minuten al. En dan ben je niet meer vrij om te kiezen waar je zelf in zal laten starten. En dat moet je wel dat moet je beter doen. Wij hebben de boord even meest. Ja. Maar in Amsterdam ga je de mensen klaar kiezen, daar wil lezen. Ja. En dan is het een hele knap meer dat hij de wijde doet. Ja. Daar snap ik niks van. Maar hoe kan je dat dan beredeneren? Ze komen er van alle kanten. Ja, precies. Nou ja, en dat mag je eigenlijk net komen. Dat is je wel een beetje komen. En dan krijg je dus dat plak vast kozen heeft. Want dat vinden wij natuurlijk ik. Het kozen krijg je goed, dus al die oren een plak kozen hebben. Maar dan moet je er echt vergeren om dat te komen. En al die dingen die daar dan een hindernis in wijzen kennen, omzeilen. En dat hebben we heel goed in. Op één steekje nou en dat is cruciaal. Ja, en wat wie dat dan, dat je met paard ziet? Nou, als je die paardman die zit er gewoon heel rechtmatig. Maar Lauwe die zit boven te varen nog steerboord, onder de lijn langs. En die verkozen om boven te staan. Nou, wij moeten eigenlijk beneden staan. Ja. Maar hij wie baas, want hij mocht het zeggen. Ja. Dus ik hier toen op dat met Futgijpen moeten, of van tevoren al de gangen uit Helly moeten, dat ik weer achter hem waaien. Maar dat heb ik gewoon niet goed in. Ja, Gjalt, soms lijkt het wel, alle scootjes willen eigenlijk hetzelfde plak eigenlijk. Hè? Alle hebben een beetje dezelfde strategie. Is het soms dan net volle toeker om gewoon heel wat oors te bezieken? Nou ja, dat die Berend. Ja. Dat is en dat hier dus zat ik nou hier dan hier douwen dat ik maar wil. Maar goed, als ik zei ik had even een paar keer even de wien even met en ik vaar de wedstrijd en krijg voor de start en alles. Nee, er stond toch een hele dikke trein en in de vlagen stiet een rinde fjouwer. Ja. En dan stiet er zo'n beetje tolvertrekken in knopen ze nou en dan in de vlagen. En als dan juist dat het in feite net een hele lange startlinie is, werd ze dan met die 14 skippen, ja, dan best in één keer helemaal samen op het oranje. En dat is misschien eerst daar waar hen was, dus dan moesten we draaien. En dat zei ik dus ik, dat blijft wel een beetje in dat rondje. En dan is het net een hele lange linie. Ja, en dan was misschien in die wel eens wat ziel terug een oor niet en dit misschien een oor idee had, wat ze dus al een keer hebben. Ja, en dan, zoals dat is eindelijk dus uit het veld blijven maast. En dat die dus Beren, die is dus helemaal wat bij die bopperste. Dus die is gewoon stuurboord voortgang naar de Orenwalter, terwijl al die oren hier in een scoot binnen. En wat zijn die er op een gegeven moment uit de midden waar ik uit terug in de gang. Dus die had toen dezelfde koers als Beren pakt. Ja. En daar krijgt eenmaal later nog wel wat meer terug de midden in de woord. Maar wat Douwe wel heel goed doet, eigenlijk, en dat is een compliment, je hebt wel het vermogen om dan vanuit de achteraan wel helemaal naar voren te komen. Soms, niet altijd. Maar je het al? Je het al, ja. Ja, nee, maar dat voelt gewoon heel mooi. Je hebt al een plan, dat hebben we al die treintjes hebben ze dat ik. Maar het moet voor je gebeuren dat je de ruimte verkrijgt om je plan in te voeren natuurlijk. En het schip met plan. En het schip met een beetje makkelijk om elkaar. Ja. Oh, maar ik vind het wel heel erg mooi. Dus krijg misschien net dat die strategie, maar begin krijgt even een parteken voor even een praatje. Wat ik heel mooi vind aan Douwe. En dat is juist dus in meerdere situaties wie het zo. Douwe die wacht het gewoon nou. En die laten horen, die dus juist gewoon te waarde beginnen te vechten. En Douwe die shot en die shot en die shot. De shot maakt er zien. 2 honden vechten om een been, hij is altijd de derde hond. Ja. Nou ja. Maar dat is wat, dat Jos dus als is heel mooi dicht op dat veld zit en de scooters aan mij zijn boordje wat tussen trot en Jos staat. Ja. En als Jos dat ik gewoon als Jos me even al waard in tegen van nou die gaan aan de aanval wel dat kerst gewoon super wel een beetje gewoon hem vernemen al staat hier achter daar op dat schip zit en als Jos dat gewoon en als Jos dus 2 die gaan dus ik die aanval in of in je zetten aanval in en de oren zal dan verdedigen je maar op een of andere wijze of die denkt van ja hallo dit zijn me net baren en als Jos Douwe daar toch misschien al leidt dat er wel voor jou schip langs erachter die denk ik wacht je wel al, doe maar, kom maar. En dan in één keer, bam. Ja, wat is dat toek? Toekzielen? Nee, of is het peurige menigheid? Menigheid van karakter in dat. Ja. Nee, maar je pakt de gladiator die bleedend uit zijn wanden had van het verslagveld afstrompeld. En maar zeker bij lustig genoeg een schakel Jodie dan ja. Is dat achterliggende gedachte, Douwe? Nou, zo vreed als hij nog wat ietsje minder vreed dan. Ja, nee. Nou ja, inderdaad. Ja, ik bedoel, je moet er wel zien wat er gebeurt. Ja. En wat het nut en effect is van bepaalde acties. Hè? En er gebeuren natuurlijk een heleboel dingen die soms geen zin hebben in mijn beleving. En dan vaart je zelf achteruit. En daar kan je nooit van profiteren. Ja. Douwe gaat net een dom gevecht aan. Dat doet Pieter Brouwer ik net, dat doet Douwe, die andere Douwe visser ik net. Daarom ben dat vervelende zielers voor u. Want ze doen nooit domme, waardeloze acties. Maar ze winnen er wel mee. Een beetje op safe. Berekenen.
Ja, een beetje op safe spelen? Als je er niks mee winnen, val je ook net in aan. Kost alleen maar energie, kost alleen maar meters. En dat verklaart Dus misschien ook wel dat je hem heel constant zielen. Ja. Krijg je keer twarde, no tredden. Ja, nou goed, dat had ik met erin van schip te maken. Dat had niet alleen daarmee te maken, want je kent als je tanken en berekening, maar als je dat schip te maken om elkaar, dan we rennen op heden gewoon goed. En ik wil net zeggen dat het allerhoogste schip is op heden, maar we kunnen wel heel goed mooi komen. En dan kerst ik uit situaties waar bloeien, dat jij er ook bij. Want dan kerst kiezen, omdat het schip wel mooi komen kan. Dus dan is het alle keer even makkelijker. Dat ik gewoon zeg. Ja, natuurlijk, het constante is mooi, maar het gaat vanzelfs. Als je kampioen willen worden, gaat het om de duimelwinnings, toch? Hoeft niet. Hoe net, nee? Nee, het is alleen nog mooi. Maar, dat jou het kampioenschap toch extra glons? Nou, maakt me niks uit je. Echt wie net? Nee, Kan je je net voorstellen? Nee, het is mooi. Ja, maar. Je maakt rust, maar natuurlijk, iedereen wil graag een eerste prijs winnen. Dat is prachtig, dat doe je Maar voor. kom maar in je naam in dat scootieplakket. Ja. En dat is net de winnaar van de dagprijs. Nee. Dat wordt net beslist. Ik vind dat hartstikke geld niet gewoon. Wij varen gewoon elke wedstrijd gewoon om zo heel mogelijk te eindigen. En dat met wel en niet met alle risico's. En ik vind dat los van het feit dat je daar ook vaak niks mee winnen, maar het jouwt ik zo'n bult ergernis wat nergens om gaat. En dat verklaart is in Travanten wel leuk. Maar ik heb veel ouder als goede vrienden met elkaar die zich alle keer aan de regels houden en het netjes oplossen, want daar ben die regels voor en dan kun je lezen. En dan heb je alle keer een hele leuke ontspannen wedstrijd waarin het toch om het hurste en om het slimste en om het toekste gaat. Dat vind ik een leuke wedstrijd. Mensen die oorlog samen wat in de deuren en draaien en raden en dan verwacht je dat de wereld voor hun is en de rest met maar aan de kant gaan, maar dat hun er toevallig die Duitse goed uitkomt. Ja, dat vind ik waardeloos zielig, sorry. Ja. En zo zal ik zelf ook nooit wel. Als ik het voorkomen kan, dat mislukt me wel eens een keer natuurlijk. Je benadert heel professioneel, hè? Dus die ben onbekend. Je maakt volgens mij een soort van psycholoog onboord. Of het, hè? Zeg je dat toch? En wat doet zo'n man dan? Praat je daar nou nog dingen mooi? Of? Nou, die man is gewoon een persoonlijke vriend van me. En daar hebben we in de Game of dan gaan we daar maar aan de tafel om te weten wat is een team en hoe functioneert een team. Aansneek nog even. Nee. Hij gaat 1 of 2 keer per jaar in de winter. Maar deze weekend net? Nee. Nee, net, dat zou juist handig wezen, toch? Nee, maar als wij luisteren goed en we gaan hopen op regelmatige basis samen met elkaar elke keer een paar keer om de klok weer even gelijk te zetten. Maar dat is wel het professionalisme. We het al eerder deze week horen, hè? Ulbe Brandsma het je zitten. Nee, dat is niet het professionalisme, dat is een gebrek mijnerzijds. Want dan ben ik een beetje die ken het van nature en ik ken dat niet. Ja, maar het is wel professioneel om te denken van oké, ik ga dat net, dus dan skekel ik samen in. Dat ken ik, ja. En dat is dus professioneel. Nou, weet ik niet. Nogmaals, ja, je kent professioneel noemen, maar ik bedoel, iedereen ziet een manier om te leren en beter te worden. Nou, in een van mijn zwakke punten, ik ben er niet het signalieren nog maar begonnen. Ja, langer, 11 jaar al. En gewoon, ik heb gewoon moeite om in groepen te functioneren. Nou, en hoe doe je dat? En hoe stuur je een groep aan? En wat ben daar de gereedschappen voor? En ja, ik ben dagelijks leven. Is dat omdat ze moeite mee heeft, is dat ik de reden dat alle jaren waar mijn nieuwe bemanning zielst? Of mijn een gedeelte wat nij is? Nee. Nee, dat heeft er niks met de maatje. Wat wij wel hebben, dat wij een redelijk hoog disciplineniveau hebben. En dat heeft meestal niet altijd zin om dat jarenlang achter elkaar te doen. Maar het is een feit dat het redelijk goed verlopen is bij hem, bemanningsleden. Ja. Haast de hele vloot ziel bij bemanningsleden van die. Ja, klopt. Ja. Dat klopt, ja. Nee, Het opleidingsskip met z'n bieden. Ja, nee, maar dat is prima. Ik bedoel, ik profiteer van die mensen dat ze bij mij aan boord zijn, dat ze nog van mij hebben of van uw manier van werken, dan gaan ze daar eens over in. Als ze toch verder zullen worden. Maar dat is toch vervelend? Ik bedoel, het is leuk en aardig. Maar dan lijst ze op en na ze verslaan ze die. Ja, dat gebeurt regelmatig. Ja. Dat is toch vervelend? Nee, dat is helemaal niet leuk. Dat is toch hartstikke leuk om te zien. Ja. Dan weet je dat het succes aan het is. Dat is zeker. Ja. Goed, heren, we zijn daar aan muziek. Want we hebben Tim Knol hier onboord van de Gaasterland. En dan ben we vanzelfs Tiege Grutskop. En wat heel aardig is, Tim, want je schrijft je nummers in Friesland. Ja, echt in de brug. In Echt in de Brug. Ja. En waarom daar? Omdat het een hele mooie, rustgevende en inspirerende plek is. Er staat een huis, instrumenten, een pizzaoven. En meer heb jij niet nodig? Meer hebben wij niet nodig, nee. Ja, we schrijven samen en dan, dat hebben we nodig om te schrijven. Een rustige plek en ja, je hebt hier zat rustige plekjes. Ja, en het nummer wat je nu gaat spelen, heb je daar ook geschreven? Zeker, ja. Hoe heet het nummer? Shallow Water. Shallow Water, dames en heren. Tim Knol, mijn begeleiding van toetsenist Matthijs van Duivenbode. Oftewel De Duif, mijn Shallow Water. We've been sailing off to wherever the wind will take us. We've been going on the boat, we always come out on top. Nowadays I'd like to be more on the safe side. Just drifting around without risking too much. Sweet spot, sun shines just
drown. This boat, this crew, just fine. In this shallow water, we can drown. Captain calls out, this boat needs fresh paint. I need all of you to make a stand and save my day. Because the captain won't leave the ship before the last sailor. Cause if you sink in shallow water, we're all to blame. Oh, sweet spot, sun shines just fine. In this shallow water, we can drown. This boat, this crew, just fine. In this shallow water, we can drown, drown, drown. La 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 la. Ooh, la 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 la. Oh, sweet spot, sun shines just fine. In this shallow water, we can drown, drown, drown. This boat, this crew, oh, just fine. In this shallow water, we can drown. La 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 la. Ooh, la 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 Dankjewel. Pinkpop, Parkpop, Lowlands en nou dus de Gaasterland. Tim Knol, hartstikke mooi nummer. Gjalt, dit hier voor het eerst de nieuwe wallspeaker. Meestal die dus van toeten nog blazen, witte. En dan moest dan uitlezen hoe het speeltje werkt. Hoe doe je dat? Bij de basis beginnen? Ja, somtijden wel. Of somtijden wel in eerste instantie. Sowieso vind ik altijd wel heel wichtig om het volk even wat komt. En het komt hier even een wol komt dat roppen. Nou, dat hoeft dan mij nog ook wel net, want dan ga ik het wel heel lang doen, denk ik. Ik weet niet hoe volle volk er op de wal zit. Maar in elk geval, dat vind ik altijd wel mooi. Ik krijg het even van tevoren en dan zie je dus ik alle handen dingen baren. Ik al vaar dat ik in het bootje stap het water op zit. Maar dan zie je ook bijvoorbeeld Douwen die dan eigenlijk alleen in de mast hingen. Wat die doen, weet ik net terug. Dat ze de zaak controleren. Dat ze denken van, nou ja, dan komt hier toch een beetje meer wien dan of de oren dagen aan. En dan ben we even later ben we dan het water op. En dan zie je Huzem een 20 minuten, 24 minuten van de stad. Dan knalt de klauwval knalt trouw. Dus het zeil heel naar onder. Dus de man natuurlijk naar onder. Je raapt me zal even een beetje de wijslepen komen. En dan gaan ze het spul kapot. Dus ja, dat is dan ik heel spietig. Dus daar baten ik een hele soort. En dat zorgen dan die meesten die er dan al hier komen. Die zorgen dat misschien voor 4 al wel on. En dan ben er misschien ook wel meesten die al denken van ja, zou het al begonnen zijn of net? Zou het net begonnen zijn? Dus dan vind ik dat toch wel al raar om even dat volk dat toch even daar wat over te vertellen. Ja, nou, laten we even gewoon de situatie. Een bakbord, vertelt ze dat ik? Ja, dat doe ik, ja. En loof en lei? Somtijden wel, ja. Alleen dan maak ik wel eens even om te denken dat als dat zit, dan denk ik, had ik het nou al zijn? Had ik het al verteld hoe het wie of net? Dat mis ik dan wel eens even. Maar dan ga ik wel eens in je mij. Die zei van, ik weet net, als ze dat wel helemaal mij krijgen, dan jou ook dat wel eens even later nog eens even terug. Dus, maar laten we zien hoe het dan klinkt, hè? Want we hebben een fragment van de wedstrijd. Laten we dat even instarten. En dan mag je ook een commentaar bij, Jan. Wie een wedstrijdfragment van de midje. Dan mag ik alleen maar zeggen, want dit is heel leuk natuurlijk dan je daar op het water zit. Dan maak ik al, zou je zien, nou, dit is dus grauw. Die zal dus nou de heusste tonnen, heust waarschijnlijk onderzak zit. Dan zul je Jaren van de voeten dadelijk achter zitten. Ja, dan zul je Janne Woord
Ik dat bij die bobbers te tonen, mij wat zijn al om het tonen heen. Oh god, jongen, dit gaat wel vrij vlot. Dit gaat harder als op het water zelf. Maar met het knippen van het beeld. Ik vond het ze krijgt toen jongen elke ziet vond het al keuzig. Ik denk, of hij had het voor de vorige jongen, of weet ik het wat meer. Of hij kan het heel goed die plaatjes vast hoor. Oh shit, dat scheelt dan heel lang. Dat gaat wel heel vlot heen. We hebben het makkelijk denk ik bij muziek idee. Dit is dan de Zuidwesthoeken die het ook om het tonnen draait. Ja, die jouwt even. Ik denk dat ik dat net heel duidelijk zien. Dat is Ljouwert, die Ljouwert toch even een beetje heuger hard om het tonnen heen. Nou ja, daar ben we zelf weer in beeld. En daar ben we zelf hè? Links Gjalt. Nou Klaas, ja, daar is het eigenlijk bekend maken. Daar hoort er mee op in 2003. Ja. Iedereen is nog altijd treien. Ja. Zo hij je niet opvolgen bij de kinderen? Dat heb ik waarschijnlijk zei, dat vind ik nog ideaal. Dat vind ik geweldig. Alleen dan moet de meester op een wal. Maar ja, dat wordt heel iets meer toch ik met de radio. En het grote voordeel is, Gjalt doet het meer in het Fries. Dus wat er nou bij zit, met toch gewoon Fries leren om scootjes heel te vallen. En dat is wat altijd als ze wijzen maken hier. Dus dan kan je dan ik gewoon omroep Friesland vallen. Ja, maar zou dat wijzen voor jou? De nieuwe Klaas Jonsma? Nou, hij doet het heel los. Het is de nieuwe Gjalt, jong. Ja, nee, dat is savi. Dat is van de week weer al een paar mensen die dat al zitten. Die zei, is dat ding door of zou het heen? Want ja, dat is dan toevalligheid van dingen die dan bare Klaas die jou krijgt omdat erop houdt. Ja, en ik kom er krijg in. Dan is Ljouw ik naar de SKS-commissie is en je heeft er iets ongegeven met de omroep Ljouw. Ik weet het net hoe dat in elkaar zit. Media technisch, maar in elk geval, ja, dat weet ik net. Ik weet wel, Klaas die riet in een hele mooie cabriolet. Dat er nou een oor had. Nou ja, ik heb er zo bij denken dat het was. Ik heb geen klaring gehad. Nou, zo dan ook. Maar hij en ik nog altijd wat van. Ja, dat zit je nou vergees. En dan was je ervan betalen. Dus dat kan nooit bij. Nee, dat is niet de weer, ja. Nee. Trouwens, dat is het altijd in het Fries, maar eigenlijk mag het ook een beetje in het Nederlands doen. Hè? Dat soms nog wel eens een keer ja, nou, ik zie de krijg dat is ook wel al raar. En ja, dan ga je wel eens even een discussie. En natuurlijk, een discussie is mooi in die hoedanigheid. Maar ja, dan mag je er wel op invoeren wie ze uitkomen in omstandigheden. Maar het is altijd de Noord die de muziek bepaalt. En deze jongen, dus ik hoor het ondiepe water, maar dat doen ze dan net in Fries en dat doen ze dan niet Engels. Maar er zit wel een hele mooie ondertoon in. En als je dus de ondertoon en je volgt je de muziek, dan volg je vaak de rest ook wel. Dus dan is het soms denk ik minder wichtig dat je daadwerkelijk letterlijk de zaak vertalen. Maar de SKS... Dat is besteed gewoon net een woord van als hij praat. Als de Hollander best anders. Maar de SKS... En dan kan je het een mooie toon had die man, maar daar ga je een kwartier nog denk van. Ja, zo te wijzen. Ja, misschien ook wel. Hè. Maar de SKS had het licht dat het in het Nederlands doet. Nou, nee, net ja hoor. We hier even een discussie zo dat toen ik dat in Grauw deed, dat ik toen misschien te vol in het Fries op dat stuit deed. En dat zou ze wijzen kennen. Ik was sowieso net te zeggen hoeveel mensen van boeten nou wat je komen die het dan net verstehen. Want ik denk dat het grootste gedeelte denk ik toch uit uw eigen land zoeken zitten, maar dan alleen maar provincie komen. En dus dat die hier komen. En ik had zelf on boord, ik zit zelf in een scootjesschilderij. Ik had het grootste gedeelte van de mensen komen uit het midden, het westen, Brabant en neem het maar op. En die nemen weer dan ik wil mij het scootjesschilderij. En die vinden het dan fantastisch dat we de radio zetten en dan Jesse Klaas. En dan versteert het alsnog. En dan versteert het alsnog. Ja, maar hij zei niet in het Nederlands. Er zit aardig wat gangen. Precies. Nou, als je nou vriend bent in Nederland. Dat maakt het net uit. Heren, even naar de waarsverwachting van morgen. Morgen de inhaalwedstrijd dan van de Veenhoop. Dan op het wetter van Woordzijn. Oedo is droeg waar, maar uit een toch zinnen. 22 ontreind van de graden. En nou komt het, want er wordt op een matig ontvrij krachtige wien verwachten. Dus dat is heel redelijk. Dat lijkt het mooi. Dat lijkt het mooi, toch? Ja. Nou, morgen dus Woordzijn. Do in het Fries of in het Nederlands morgen? Ja, een beetje wat 50-50 mengelen. Ja. Nou, 50-50 zult net helemaal wel, maar altijd wat. Ja, dat denk ik dat we daar in de buurt komen. Misschien wel 80-20, maar klaar, dat is dan. Maar die toekomstperspectief is dat beter. Ja. Douwe Tieren, dank voor die komst in de Graafsland. Morgen een heel soort succes. En in elk geval Klaas Jons, maar is er dan morgen echt op de Graafsland. En wij doen het sowieso 100% in het Fries. Ik zou zeggen, morgen, 10 wordt zijn. Dag.